Hey, leuk! Kijk uit! Trappen, hè? Dat moet nu maar eens uit zijn. Schiet op, ijsbuts. Je hebt zeker weer eens geen zin. Ik kom er al aan, professor Koudhart. Nou, ijsbuts. Mijn plan zou wel eens kunnen slagen. Ga erheen en onthoud goed wat je moet doen. Nog even, en ik heb die troetelneven precies waar ik ze hebben wil. Ah, dat houdt wel zo goed als nieuw. Goed gedaan, Mieneke. Is dat nou die fiets die je gisteren meebracht? Voor ik het weet repareer je mijn auto. Mieneke, je ruimt toch wel keurig op, hè, als je klaar bent. Mieneke. Mieneke. Je bent weer aan het dagdromen. Oh, sorry hoor. Goed. Maak je de garage wel netjes voor je buiten gaat spelen. En Mieneke, een beetje minder dagdromen, hè? Ik schrok me dood. Wie ben jij? Ik ben een troetelneef. Net als jullie. Wezel Valshaard is mijn naam. Een troetelneefje? Maar we hebben je nog nooit gezien. We woon aan de andere kant van het troetelbos. Is dat echt waar? Ja. Maar kijk eens wat de troetelbeertjes gestuurd hebben. Ik vertrouw hem niet. Ik ook niet. Maar we kunnen toch wel eens kijken. Nee, dat komt vast en zeker uit Troeteland. Toch is het maar gek. Waar zijn de troetelberen? Die komen dadelijk ook regelrecht uit Troeteland. Ja, kom mee. Hey, Wezel Valshart. Wat krijgen we nou? Nou heb ik jullie, troetelneven. Dat denk je maar, Koudhart. Jullie komen er nooit uit. Ik heb deze tralies een speciale behandeling gegeven. Je kunt ze niet eens aanraken. Het is waar. Maar onze vrienden helpen ons wel. Niks hoor, want ze kunnen jullie helemaal niet vinden. Hé, laat ons eruit. Hé. Straks zal ik alle troetelneefjes gevangen hebben. En dan is het troetelbos helemaal van mij. Oh! Wat gek. We hadden je toch afgesproken. Maar er is geen tijd om ze te gaan zoeken. Daar beneden heeft iemand ons nodig. Kijk. Oh. Mieneke zit weer te dromen. En die doos valt er straks af. Oh jee! Oh Mieneke, je zat weer te dromen. Kijk nou wat een rommel. Het spijt me, pap, maar het was zo'n mooie droom. Denk maar niet dat je met je vriendjes mag spelen. Nu en de hele rest van de week. Oh.
Kom ik nou alweer of niet? Nee hoor, wij zijn de troetelneefjes en we komen je helpen. Al dat gedroom kan gevaarlijk zijn. Maar ik vind het zo leuk, dromen. Als je daardoor jezelf in gevaar brengt en in moeilijkheden, is het niet leuk meer. Kan me niet schelen. Mieneke, wij weten een plek die mooier is dan welke droom ook. Dat moet ik toch zien. Als het waar is, zul je dan beloven om voortaan een beetje beter op te letten? Oké, waar is... Dit is volgens mij nou een echte droom. Hier wonen wij, in het troetelbos. Wat prachtig. Hartelijk bedankt hoor. Het was fantastisch. Hallo, ik ben een troetelneef. Kijk eens wat de troetelbeertjes gestuurd hebben. We kunnen wel even proeven, hè? Nee, wacht. Aha, hebbes. Eén is er weg. Pak hem. Jij kan ook niks, miserig misbaksel dat je bent. Nou ja, geeft niet. Ik heb genoeg troetelneefjes te pakken om de macht in het troetelbos over te nemen. Mieneke, professor Koudhart heeft de neefjes gevangen. Wat? Wie? Je moet komen. De neefjes zijn in gevaar. Oh, het spijt me. Ik zat zeker weer te dromen. Wat moet ik nou doen? Koudhart heeft een soort doosje waar hij de kooi mee open doet. Jij bent toch zo technisch? Kan je dat ding proberen? En als de troetelbeertjes landen, dan ga... Wat? Gekke professor, je kan me toch niet pakken. Dat had je gedacht. Hier, alvast. Geef maar aan mij. Oh, dank je. Wat? Houd de dief. Geef op dat doosje, stomme meid! Nee! Nou, hoe zou dit werken? Professor Koudhart, help! Geef dat doosje terug, meisje! Oh, doe iets, Mieneke. Dit is geen tijd voor dromen. Geef mij dat doosje, of ik verander jou in een bonk ijs! Geef mij die doos! Hey, professor Koudhart! Zie je dan niet dat ik bezig ben? Troetelneven! Huh? Ja, ik wou net weggaan. Neem hem mee. Voorzichtig, alsjeblieft. Ik wrijf je handen wel. Dank je. Je was heel dapper, Mieneke. En heel slim. Zie je wel, Mieneke, dat je beter wakker kunt blijven? En nooit meer dromen? Jawel, maar alleen niet de hele dag. Nu ik de troetelneefjes van de troetelbeertjes ken, denk ik voortaan daaraan in plaats van te zitten dagdromen.